Nieuwmond Werknemersorganisatie, NWO, heeft vandaag aangegeven dat zij de werkende klasse in Suriname anders wil organiseren. De organisatie heeft afgelopen vrijdag haar eerste concept-CAO aangeboden aan het management van Nieuwmond Suriname LLC. In verband hiermee heeft de vakbond een persbriefing gehouden om de samenleving te informeren over de tot nu toe opgedane ervaringen inzake het behartigen van de belangen van werkers in dienst van multinationals in Suriname. De voorzitter van de NWO, Merwin Leeflang, zegt dat de organisatie een slogan hanteert dat aangeeft dat het arbeid van de Nieuwmond werknemers goud waard is. Hij gaat in op het hoofddoel van de aanbieding van de CAO. Meer arbeidszekerheid te geven aan de werkers van Nieuwmond Suriname. De huidige situatie biedt geen arbeidszekerheid en daarmee geen inkomenszekerheid aan de werkers van Nieuwmond Suriname. De werknemers hebben op dit moment allen een arbeidscontract voor bepaalde tijd, waarin is opgenomen dat de werkgever het recht heeft om de overeenkomst op elk moment te beëindigen. Deze situatie zorgt niet alleen voor erg veel stress, maar maakt het niet mogelijk dat deze werknemers, die overwegend jong zijn, om zaken met de bank te kunnen doen. In de werkgeversverklaring die op hun aanvraag wordt aangegeven, wordt er een disclaimer opgenomen. En u gaat het niet willen geloven, deze disclaimer bezorgt de mensen heel veel problemen om leningen te verkrijgen bij de bank. En ik mag u zeggen dat u begrijpt dat de bank met zo'n werkgeversverklaring niet zal willen werken. Dus vandaar dat wij gezegd hebben dat al deze zaken weer in place gebracht moesten worden, zodat de werkers hun financiële zaken op een rustige manier kunnen doen. De secretaris van de NWO, Rodney Nooitmeer, gaf aan dat er geen rechtszekerheid is binnen het bedrijf. Zijn contract is namelijk beëindigd zonder opgave van redenen en zonder een evaluatie vooraf. Ook de oprichting van de bond is niet in goede aarde gevallen. Door deze handeling ontstond er een vrees onder de werknemers om zich aan te sluiten bij de vakbond. Maar de NWO liet zich niet uit het veld slaan. De externe deskundige van de vakbond, Winston Weert, gaf een uiteenzetting over het belang van een eigen pensioenfonds voor de Nieuwmond werknemers. Het eerste feit is dat er 14 jaar reserve is. Het tweede feit is dat het bedrijf ongeveer 500.000 trui-ounces per jaar produceert. Uit deze twee, na 14 jaar, komen we op 7 miljoen trui-ounces goud. U weet intussen dat het bedrijf al 1 miljoen, meer dan 1 miljoen intussen. Dat hebben ze mooi bekend gemaakt, toch? En ik weet niet of u beseft om hoeveel waarde dat gaat. Hebt u daar een idee van? 1 trui ons is ongeveer $1200. Dus het bedrijf dat in oktober 2016 met productie is begonnen, heeft reeds intussen nu meer dan $1.2 miljard. Maar het is goed wanneer je deze dingen opschrijft, zodat men het kan beseffen. Aan goud, reeds uit de bodem van ons gehaald, en bevindt zich nu buiten ons bereik. Het is niet meer van ons. Weert gaf verder aan dat wanneer de werkers ervan uitgaan dat hun arbeid goud waard is, het verstandig zal zijn de premies die voor hun oude dag gespaard worden in goud te doen. Wij zijn daarvan overtuigd en niets kan ons tot een andere, tenzij je met een betere komt, zeg van, hey, nou dat kan niet, maar goed, dat gaan we drapen. Maar als het gaat om zekerheid, zeker in dit tijdsgewricht in de wereld, waarbij de verwachtingen zijn, reëel zijn, dat die Amerikaanse dollar waarin wij zoveel geloof hebben, zijn glorietijd zal voorbij zijn. De val is nabij. Ga naar het internet, ga naar YouTube. Dit is wat wij in die 14 jaar
waarin we nu zeker weten dat er ertsreserves zijn, kunnen opbouwen voor de oude dag van de mensen die nu 12 uur per dag werken. De externe deskundige van de Nieuwmond werknemersorganisatie Winston Weert. Hij heeft vandaag op een persbriefing van de organisatie een uiteenzetting gegeven over het belang van het hebben van een eigen pensioenfonds.